De Eder- en Ginkelse heide ontlenen hun schoonheid niet alleen aan de prachtige vergezichten, maar ook aan de twee schaapskuddes die de gebroeders van de Brandhof daar laten grazen. Met het naderende voorjaar zijn nu alweer de eerste lammetjes geboren. De drukke tijd komt er nu aan. Het is deze week nog heel rustig. Er zijn pas twee lammeren geboren. Nou, dan gaat er heel veel veranderen. Dan ben je eigenlijk constant aan het werk. En dan ga je 's nachts ook een paar keer kijken. En overdag ben je de hele dag hier. Ja, ik heb hier 225 schapen liggen. Nou ja, die moeten eigenlijk binnen 3-4 weken aflammeren. Hoe merk je nu wanneer een schaap gaat bevallen? Nou, een schaap als die gaat bevallen, dan wordt hij onrustig. Dan gaat hij een vaste plek uitzoeken. Dan gaat hij lopen te krabben op de grond. En dan gaat hij ook een beetje het vruchtwater verliezen. En dan gaat hij uiteindelijk liggen op die plek. Dan moet je hem ook niet gaan verplaatsen. En dan gaat hij aflammeren. Nou, deze lammetjes zijn vorige week donderdag geboren. En eigenlijk 4-5 dagen te vroeg. En die waren zeer zwak. En dit is dan het oortje, is blijven leven. Die heb ik er bovenop geholpen, maar voor het rammetje was het eigenlijk niet haalbaar. Die had ook nog eens een keer een hele zware breuk aan de zijkant. Dus die heeft niet gehaald. Maar deze komt er doorheen. Dan heb ik de eerste dagen wat extra biest gegeven. Nou, die gaat redden. Dus, de moeder let goed op. Die is er goed gek mee. En die, dat hoor je ook gelijk, hè? De lammoederbinding noemen ze dat. Dus dan loop ik weg, dan gaat hij lopen te mekkeren. Dus die wil het gewoon weer terug hebben, dus... We zetten het ook maar weer terug. Hé? Nou, wat een schitterend lammetje. Ja. Nou, dit is dan een van de 9 schaapskuddes op de Veluwe van het Veluws heideschaap. In de jaren 50, vorige eeuw, zijn ze deze rassen een beetje gaan beschermen. Dus zijn ze in een rap tempo verdwenen eigenlijk. Daar hadden ze nog een aantal over en daar zijn ze weer mee doorgegaan om dit oude ras te bewaren. En nu zitten wij ook in het stamboek van het Veluws heideschaap. Nou, dan willen ze deze heideschaapje bewaren. Hoeveel lammetjes verwacht u samen met uw broer dit jaar? We hebben 2 flinke kuddes. Nou, ik denk dat we wel op de 400 lammeren uit kunnen komen. Zeker wel. We hebben in de toekomst krijgen te maken met de wolf. En dan hebben we het nou over honden. Dit soort honden worden tegen wolven gebruikt om de schapen te beschermen. Die worden 's nachts ook bij de schapen gelaten. En dan beschermen ze de schapen tegen de wolven. Dit is dan een Pyreneese berghond. Dit is dan een vrouwtje, die is nog redelijk klein. Maar de mannetjes die worden een stuk groter. Dat zijn forse honden en die gaan een strijd aan. Wat vindt u van dat de wolven weer geïntroduceerd worden in verband met die kudde? Nou ja, kijk, wij zullen ons eigenlijk aan moeten gaan passen tegen dat dier. We zullen de schapen 's nachts beter op moeten gaan sluiten. En heel veel mensen natuurlijk op de hele Veluwe. Kijk, ik ben niet tegen de wolf hoor, maar ja. We moeten daar even een afweging gaan maken van wat gaan we eraan doen. Ja, ja, kijk, schapen zijn natuurlijk een hele makkelijke prooi. Ja, je gaat geen uur achter een edelhert aanlopen rennen, dan dat hij over het gaas heen kan stappen en ik grijp een schaap of meerdere schapen. Dus een schaap is een hele makkelijke prooi. Zeg, is er kraamvisite welkom? Zeer zeker, want ik heb 2 schaapskooien. Mensen kunnen rustig komen kijken. In de oude kooi heb ik al wat een schaap staan met lammetjes. En er komen in maart lammetjesweekenden aan. In financiële zin, kunt u het een beetje bolwerken met de stichting? Nou ja, hier in Ede ziet het er waar goed uit. We hebben een grote club vrienden om de schaapskudde heen. Stichting Vrienden van Ede Schaapskudde. En die halen wel een centje binnen. Die doen nog heel veel voor lammetjesweekenden, de scheerdersdagen, adoptie voor bedrijven, adoptie van het publiek. Je ziet dat bord achter me, er staan dan 40, 45 bedrijfsnamen op. Dat zou eigenlijk dubbele moeten zijn eigenlijk voor zo'n grote gemeente. Dus bedrijven in Ede, kom op, draag je steentje bij. En voor de kleinkinderen, die kunnen een schaapje adopteren. Ook dat, voor de kinderen zeer zeker leuk, voor de opa's en oma's. Dan krijgen ze een leuke certificaat thuis, met een lammetje erop, hun naam erop. Nou, een bijdrage voor de schaapskudde is nooit weg.